this is the energy vibration lesson for the Maadg mensen for the month of April. The energy for the month of April is 5 weeks and it's heel veel. Whatever the issue, legalities en dat wat speel in deze maand, het heeft mee te maken, whatever legalities, rechten, iets mee te maken met de rechtbank en dat soort of ding come in de 4 weken en de 5e week, oké? Now, what we zien is een genezen komt binnen met een deceptive situatie. Het heeft mee te maken dat sommige van jullie zit keihard te werken. 18, number 18 is the energy 3 and 18. Number 3, number 18. Okay. The world, twice the energy van cycle eind. Een cycle beëindigt de eerste week, een cycle beëindigt in de tweede week. Oké, dus in de tweede week heel veel cycles met vriendschap en dat soort of ding wordt beëindigd. Alright, dus we gaan even van beneden naar boven werken. Sommige van jullie, dat is in een relatie of zo met crave mensen. Ik zie een cycle wordt beëindigd met u en deze persoon. Ik zie sommige van jullie gaat dat communiceren. En ik zie sommige van jullie proberen jezelf te beschermen van deze persoon. En een cycle wordt gehoven met deze persoon. Sommige van jullie is moe, je moet even gaan uitrusten. Ik zie sommige van jullie in de tweede week is on top of the game. En je bent moe, je moet rust nemen. Rust is belangrijk, oké? Ik zie echt, sommige van jullie, whatever the issue or the situatie is, je beschermt jezelf van je partner. En zo is je voelt iets en je beschermt jezelf van je partner. Dus realiseer dat. Dan zie wij dat sommige van jullie voelen niet lekker. Je voelt best wel lekker. Sommige van jullie wil iets starten, is een yes. Als je wil voor jezelf gaan werken, is een yes. Dan komt op in de eerste week, het is een yes kaart daarvoor. Omdat je krijgt de financial stability om jou om te helpen. Issues met kinderen komen op in deze tijd. Sommige van jullie kinderen is in injustitie, aanraken injustitie, met justitie, however dat komt op sommige van jullie kinderen. Dus realiseer wat hier speelt. Some deceptive speel met vrienden, je brengt dat tot een eind. Je komt achter wie je vrienden zijn en je laat ze los. Sommige van jullie hebben een issue met je ouders. Je moeder heb je vader weggezet vanwege some deceptive spelen. Sommige van jullie hebben een tante, dat is een vuur energy. En de hele familie. Een tower moment komt voor de mensen vanwege some deceptiveness dat ze hebben gedaan. Sommige van jullie hebben uitgevonden dat je eigen familie werkt tegen jou. Justice come down. De rechter onterecht is terechtgekomen tegen een advocaat. Voor sommige van jullie of een vrouw, dat is een weeskal. Een weeskalvrouw. Nou, deze weeskalvrouw voor sommige van jullie is je moeder. Je moeder is in aanraking gekomen in justitie vanwege doordat haar vriend. Deze man is haar partner, maar niet je vader en niet je stepvader. Is gewoon haar partner. Maar door haar partner is je moeder in justitie terechtgekomen. En je moet deze issue resolve voor haar. En jij bent zoiets als mam. Je leert nooit wat, hè. En je bent een beetje pissig vanwege doordat het is niet de eerste keer dat je mom door haar mannen laat je in deze issue en situatie mooi. Nou, wat zien wij hier is geheim met de familie en vrienden komt even boven water. Dus hoe het speelt is dat sommige van jullie is blij dat de zus of broer of vriend is opgenomen. Nou, opgenomen, ik ken gevangenisstraffen
Of het kan verslaven kliniek vanwege doordat deze persoon have zoveel keer tegen je ouders, vechtpartij met je ouders, gestolen van jullie en dat soort van ding. Aan het eind van de maand deze persoon wordt echt opgenomen in een inrichting of in een instichting. Geheim komt uit over je broer of zus, dat is een vuur zijn mens. Iets, some situatie wat ze hebben gedaan, komt boven water. Sommige van jullie hebben verdriet over een relatie. Je bent zo moe van en je hebt echt verdriet over deze relatie. En ik zie dat in de tweede week ga je een beslissing maken wat je wil met deze relatie. Breng je eind aan deze relatie. Maar ik zie, het is een week van oplossing. Heel veel informatie komt van je moeder. Als je moeder is een viskreef of scorpionnetje. Whatever the issue is dat sommige van jullie dat hebben rechtszaak. Teken een viskreef of scorpionnetje vrouw. Je wint deze rechtszaak vanwege dat de waarheid is boven water gekomen. Ik zie balance met een familielid, either een zus of je ouders. Balance komt in van some legalities, issues met deze familielid. Ik zie eindelijk een jong familielid wordt opgenomen. Oké, omdat drugsverslaving of niet goed, maar whatever it is, het is dat je bent blij. En je bent blij vanwege doordat je ouders hebben zoveel issues met deze zus of broer. Of een nichtje of zo. Moeilijkheden is over met de conflicts dat sommige van jullie hebben. Sommige van jullie is overkomt een situatie. Sommige van jullie financieel is stabiel. En ik zie een moeder of een vuur-energy mensen wil bij jou terug intrekken of bij jou terugkomen. En jij bent zoiets als, nou, daarvoor wil je niet. Maar nu dat je weet dat ik ben financieel stabiel, nou wil je even bij mij terechtkomen. En jij bent zo... hou afstand. Nou, de nacht van staven is hier. En ik zie deceptiveness, secrets, geheim over deze jonge persoon. Kom even boven water. Over some logens en deceptiveness dat deze persoon heeft gedaan. Diefstal dat deze persoon heeft verpleegd. Er is een situatie op de workfloor. Ik ken een situatie met familielid. However, een situatie in een corporation institution dat jullie had gewerkt voor of have worked voor. Some informatie komt boven water. Heeft niks mee te maken met jou. Je hebt je baan nog steeds. Maar het is iets over een jonge persoon in een corporation institutie. Geheim informatie dat was gehouden is nou boven water gekomen over wat deze vrouw heeft gedaan. Dus deze vrouw kan iemand die werken met over een instantie, lawyer of dat soort van ding, notary. En deze persoon heeft some deceptive situatie gedaan. En weet je wat het is, dames en heren? Ik ben echt achtergetrokken om te weten dat mensen dat werken in overheidsinstantie, misschien ja, woon ik in een bubbel of zo, maar ja, ik vind dat als je bent een ambtenaar, je moet even aan de regels houden. En het is zeer deceptief wat deze vrouw heeft gedaan. Als je bent een ambtenaar of niet en je werkt met mensen om mensen te beschermen. Eerlijkheid is de eerste dingen. Dat je werkt voor de mens. Dus je probeert de mensen om te beschermen. Dus dat kan even boven water. Dus ik kan je moeder zijn. Ik kan... maar ja, ik kan je moeder zijn. Of ik kan iemand in de familie. Maar dat komt even boven water. Ik zie dat jullie... En ik kom op als een familielid. Omdat je zit om te vechten hier. De center is dat ik zie heel veel mensen, communication. Sommige van jullie wordt geofferd om samen te gaan wonen. Sommige van jullie jonge man wil samen te gaan wonen. En als je dat beslist, het is een ja. Het is goed. Ik zie dat je gaat op de juiste richting in je leven. Sommige van jullie hebben een issue
Als je bent in een relatie met een Scorpion en Leo, ik zie dat je gaat echt communiceer dat deze relatie is over. Whatever the issue en de situatie is, ik zie dat je steen echt te communiceren dat deze relatie is over. Ik zie dat sommige van jullie zijn zeer moe in de tweede week. Je moet even stoppen omdat je wordt uitgestrest. Sommige van jullie, ik zie het tower moment come voor een fifth person. A fifth person. A tower moment come from a fifth person and a fifth person and de koningin van de staven. Dus ik ken dat je vader is een rammelie of een boodschatter en je moeder is een visgrave of scorpion dat je de relatie, de huwelijk is over en dat komt door deceptiveness in de family. Ik ken familielid, een tante en een oom. Relatie is over. Ik zie dat sommige van jullie, deze twee vrouwen, have some deceptive. Okay, dus het is some deceptive spelen dat gebeurt. Nou, ik zie dat sommige van jullie draaien ook op en is op zoek naar een nieuwe relocatie. Je wil weg van vrienden. Je wil een cycle beëindigen met vrienden en je partner en je bent op zoek. En je krijgt best wel een nieuwe start, oké? Ik zie dat je bent zoiets als je communiceert. Dit is het. En ik vind dat dat was best voor jou. En dat gebeurt in de eerste 2 weken in de beginning van de derde week. Oké. Dan zien wij dat je beschermt je financial stability. En ik zie dat je bent echt gelukkig. Je communiceert precies wat je wil. Emotionally ben je in balance. Maar je draait je roken naar vrienden. En de eind van relatie met vrienden. Oké, je realiseert dat bepaalde vrienden is niet best wel. En je in een goed voorbeeld opkomt voor jou. En je bent zoiets als, nee, ik laat dus achter. Ik zie dat jullie gaat vooruit gaan. Je communiceert dus. Ik zie whatever issues that jullie have met legalities of oneerlijkness, het wordt gebalanceerd omdat de waarheid komt uit over a weegschaal person en a fire sign person. Dus deze weegschaal person, het kan dat je moeder is a weegschaal en ze komt achter dat haar man is in een relatie met een visgrave of scorpionnetje. Deze persoon wordt weggehaald uit je leven. Er is drie kanten, een derde partij in relatie dat komt hierop. Oké, dus realiseer je. Ik zie dat je werkt hard aan een family situatie in balance om te brengen en de geheim over je vader uit te komen. Whatever, dat was geheim met je vader. Als je vader is en rammelie of boodschappen, de geheim over je vader is uitgekomen. Nou, ik zie sommige van jullie dat daar is een issue met de stepvader en de art en jealousy. De geheim is uitgekomen omdat je krijgt het om te horen. Het had met te maken met je stepvader. En ik zie dat je laat het achter jou en je gaat vooruit gaan en je wordt succesvol. Sommige van jullie hadden issue with een kind. Whoever deze persoon is. It was so it says it was je moeder is getrouwd met deze persoon en deze persoon kinderen. En je hebt zo deceptive situatie dat was gespeeld dat je denkt, ik moet hier niks mee met jullie maken, oké? Dus ik zie een positive energy van je wordt succesvol van een issue en een situatie overgekomen. En ik zie dat je beschermt jezelf en je gaat even op zoek naar positive emotie. Positive emotional situatie in je leven, oké? Omdat je bent overkomen some zeer valse vrienden, valse mensen en dat soort of ding. Beoordelen aan een corporation institution. Een corporation institution moet je heel veel geld kan vergoeden voor some deceptiveness dat is gespeeld. En ik zie je staan stevig in je schoenen. Je communiceert dat. De deceptiveness op de corporation institute, de informatie is boven water gekomen. En een cycle is nou beëindigd met dat issue.
En je gaat even verder. Ik zie sommige van jullie staan stevig op in je schoenen tegen vrienden. Some deceptive spelletje met vrienden. Ik zie dat je winsten en droom komen in vervulling. Je verlaat deze mensen achter jou en je gaat vooruit in je leven. En ik zie een tower moment komt. En realiseer deze tower moment is dat sommige van jullie is overwork en overstress. Je moet leren, work en thuis om 5, 6 uur je eind de work, omdat sommige van jullie work out house. En om 5, 6 uur, het is 5 uur, omdat je moet eten maken, oké? En laat het even rustig, even wat kan kijken, even je hoofd rust maken. Ik zie vooruit gaan met je werk, whatever the issue. En ik zie dat sommige van jullie gaat even leuk vinden vanuit werk, uit om te werken. Dus ik zie verandering en ik zie positieve alignment of energy als je vooruit gaat. Sommige van jullie, there is gewoon deceptiveness met deze man met heel veel geld. Het kan je vader zijn, maar er is best wel heel veel informatie komt uit over je vader en geld. En het is niet prettig. Echt niet prettig. Ik zie communicatie. Ik zie dat sommige van jullie staan stevig in je schoenen. En je hebt teken je vijand. Je hebt je vijand echt naar beneden gebracht. Je ziet de waarheid over some deceptive spel. Sommige van jullie, je hebben een stepkind, een zus of broer of een kind. Maar deze kind of deze persoon heeft heel lang tegen jou gespeeld. En nu kom je achter de waarheid. En je bent zo, het says, ja, toedeldoe. Ik zie dat deze kind hebben een paar deceptive situaties gedaan. Gestolen, diefstal, verplegen, deze. En ik zie dat ze wordt opgepakt. Ik zie dat sommige van jullie zijn blij. Ik zie de rechter komt op aan een man. Dat is een visgrave of scorpionetje vanwege some deceptiveness in de family. Geheim over deze persoon. Voor sommige van jullie, it is a crave person. Voor sommige van jullie is a deceptive person. Whatever the issue and whatever deze family have taken jou gedaan, je bent successfully overcome some deceptive situatie dat is gespeeld. Nou, het is heel veel dat gebeurt. De eerste week is een harde week, dus dat is best wel goed. En de conflict tussen u en je partner of u en vrienden zijn nou over. Okay. And it is a positive week, omdat it is the week van de organisation waar de stiermensen gaat jullie helpen. Tweede week, je zus te zijn, de stenbok komt jou om te helpen de eind en de eind te zetten met een fire sign person. Dus is een vrouw dat heeft some deceptiveness gedaan. En in de tweede week een aarde element persoon komt binnen om de waarheid te vertellen en jou vrijgelaten out of deceptiveness dat is gebeurd. Samenwerken met je moeder gaat niet zo lekker voor sommige van jullie. Sommige van jullie hebben moeilijkheden van de kinderen thuis. En dat is een ander ding dat ik moet een video hierover gaan doen. Dus ja, het is zo, het says ja, zo, dat is een beetje fel. Nou weten jullie wat de docenten op school hebben mee te maken met de kinderen, oké? Nou, deze vrouw heeft echt some problemen omdat ze wordt gepakt en die heeft achtergekomen de deceptiveness dat is gespeeld. Nou, deze vrouw kan je moeder zijn, dus hopelijk is niet je moeder, maar whatever it is, het is niet goed, maar je helpt haar over een situatie uit te komen waar er is een situatie dat ze is met de verkeerde crowd of de verkeerde man in aanraking gekomen. Nogmaals zit ze echt met, ze wordt gepakt, oké? Whatever deceptiveness dat is gespeeld, wordt gepakt, oké? En this is how it is. How it is. Oké, dus ik zie dat een watersign man, een visgrave of een scorpion, wordt opgepakt en krijgt gevangenisstraf voor some deceptive play dat was gebeurd. Dus
Ja, hopelijk is niet je vader, maar deze persoon wordt opgepakt. Nou, sommige van jullie, dit kennen zus of een broer, worden ook opgepakt voor zo'n deceptive situatie dat is gespeeld. Dus eerste 2 weken is goed. Want de eerste week is de energie van de Corporation Institute. Dus de steermensen komen binnen om jullie te helpen. En dit is aarde. Je bent een aarde element. Dus de eerste 2 weken is fab, fab, fab en fab. Oké? Dan de center van de maand is ongelooflijk. Is een goed maand om jou even uit te gaan vloeren. En dit is goed lukt. Dan de 4e week is vuur. Je bent vooruit gaan in whatever the issue. Vooruit gaan. Je voelt je beter. Dingen beginnen op te pikken in de 4e week. 5e week, een vuurweek. Dus je hebt aarde, 2 eerste week is harder. Dan heb je de luchtweek, which is good. It is a week in the center. En de 2 laatste week is vuur. Nou, je overkomt whatever de moeilijkheden dat je heeft in deze week. Omdat het is de algemene energies van deze week. Zeer positief, zeer krachtig. Laat me even weten hoe het ging met jou. En ik ga zeggen namaste. Tot de volgende keer.